Ah, kijk, dat is zo mooi. We zagen hem in Maastricht op de beurs voor het eerst. En nu hangt hij hier, dat is echt ongelooflijk. En toen we hem toen zagen, dachten we al, hij moet voor Friesland zijn. En nu hangt hij hier. Dat schilderij heet Entrance to a Roman Theater en het $1,8 miljoen kosten. Met dank aan verschillende organisaties, zoals de Vereniging Rembrandt en de Freun van het Fries Museum, het museum met stik keerpie kennen. Want 1,8 miljoen, dat hiet museum de Wolf Roer. Entrance to a Roman Theater is een topstik. Het is het allerbelangrijkste schilderij uit zijn vroege periode. Het is het eerste belangrijke schilderij van Romeinen dat hij heeft geschilderd, waar hij later zo beroemd mee is geworden. Het is nog net zo makkelijk om het schilderij te keerpien. Ik particulieren en orenmusea uit Amerika boeren het werk van Tadema wel hebben. Het Fries Museum heeft de handelaar Oetsjoegi kennen. En we hebben tegen de handelaar gezegd, kan je bespreken met de eigenaar dat wij een museum zijn in Friesland. Tadema komt hier vandaan. Misschien vindt hij dat leuk. En volgens mij was dat zo, want we hebben de kans gekregen om hem als eerste te kopen. De verneemde kunstenaar Laurens Alma Tadema, binnen in Tronriep in 1836, is de enigste Frieske kunstenaar die de Romeinse tijd zo echt schilderen heeft. En ik denk, als je goed naar dit schilderij kijkt, dan zijn eigenlijk wij het gewoon die daar praten voor dat Romeinse theater. Dus hij nodigt ons als het ware uit om zo mee te gaan in de oudheid. Maaien in de oudheid, dat vindt Tisse Besiekerek. Ja, ik vind het prachtig. Wat mij opvalt bij Alma Tadema, dat het lijkt alsof het driedimensionaal is. Dat zie ik steeds, alsof je het vast kan pakken. En als ik jou vertel dat het 1,8 miljoen kosten had, wat ze jou dan? Ja, daar krijg ik het een beetje warm van. Kijk, dat zie ik niet. Ik denk dat je daar echt gewoon een kenner voor moet zijn.